In Ljout wie het de grootste rommelmerk van Noord-Nederland. En dat wie goed te vernemen, want honderden mensen kwamen naar het WTC op zoek naar kreesgoed voor een knap prijsje. Ben je nou nog wat op zoek in het bijzonder? Nee, ik snuip me wat. Maar ik heb wel een hele mooie rommel gekocht. Hoe gaat het met de verkeer? Ja, het gaat best, met de verkoop. Poel best. Producenten binnen hellen dat product verkocht. Dat kan het beter voor mij. En eindje verderop in Ljout komen we gewoon bij de Harmonie. Daar wordt het culinaire evenement Friesk Food Festival dit hier voor het eerst houden. 24 lietse creamkes binnen en buiten. We hebben workshops, we hebben kooktheater. Er binnen hier 10 topchefs, mij een junior masterchef. We maken een heel groot mooie product hier, Joert. Wat ben jij aan het maken? Pindakaassoep. Wat voor soep? Pindakaassoep. Is dat lekker? Vind ik best wel lekker. Doel is om het festival alle jaren waarom komen te litten. 2015 moet een heel bijzondere editie worden. Want van de media werd bekend maken dat Ljout dan de culinaire haardstad van Nederland wezen wil. Naar links! Ho! Aan de kant! Aan de kant! Uit de Frieske haardstad waar ik we trouw nooit ter hinnen. Daar wordt van de media het wettersportseizoen van het Chameleondwarp iepenen. En ik dat bade onder grote belangstelling. Nou ja, het waar valt het in ieder geval hartstikke mooi. Maar de drukte, dat kan natuurlijk net beter. Je sjocht, het zijn al je auto's, meesken. Het is fantastisch wat je hier uit erheen komen is. Op de hoofd van Plakken iepenen de bennenboerkerijen hadden waren, Nikos Jerry Snits. We kunnen rennen! En de feestgongers, die wien te vinden in Nijloon bij iPop. Live muziek en een kort pilsje wien de geschikte ingrediënten om flink wat feestpubliek los te krijgen. Man, is wat gezellig. Jawel, weer gezellig. Mooi feest. Een geweldig feest, heren. Elke keer weer.